Ik was vanmorgen bij moeder. Herkende ze je? Gaan we leuk doen? Nee, ze is wel eens in de war. Nou, vandaag niet. Ze was heel helder. Dan heb je geluk gehad. Ze heeft een klote leven gehad. Niet doen. Het is godverdomme zonde. Ik wil het niet horen. Waarom niet? Waarom mag ik daar niet over praten? Het is toch zeker ook mijn moeder? Moet je horen. Jij bent weggegaan. Wij kunnen best zonder jou. Ja, ik ben weggegaan. Nou en? Dat doen mensen. Dat is normaal. Wij waren niet gelukkig. Was jij gelukkig? Ik kom maar niet meer terug. Dus het is alleen jouw moeder, hè? En jouw kind? Daar gaan we weer. En jij was gewoon jaloers, omdat ik de jongste was en de slimste. Ik snap al die psychologie toch niet, dus laten we erover ophouden, alsjeblieft. Waarom kan ik nooit mijn familie bezoeken zonder dit allemaal te krijgen? Nou, dan moet je niet over moeders leven zeuren als je ik weet niet hoeveel jaar niet bij haar bent geweest. Dat is mijn zaak. Ik ga iedere week naar haar toe. Ga dan niet iedere week. Iemand moet het toch doen? Helemaal niet. Waarom? En hoe zou ik me dan voelen? Een stuk beter. Ik hoop dat jij je een stuk beter voelt. Dat is mijn zaak. Jij wist niet hoe gauw je hier weg moest komen. Natuurlijk wist ik niet hoe gauw ik hier weg moest komen. Wat moest ik dan? Met een melkboer trouwen die iedere avond dronken is? Als jij een godverdomme eens een keer niet met mij bemoeit. Ik snap niet dat jij je eigen kind in de steek hebt kunnen laten. Jij stond anders te springen om haar over te nemen. Hoe bedoel je? Dat jij stond te springen om haar over te nemen. Wat had ik dan moeten doen? En haar een tehuis moeten laten sturen? Of dat een vreemde er had aangenomen, had je dat liever? Jij kon er geen krijgen. En dus nam je de mijne. Dat wist ik toen nog niet. Oh, maak mij wat wijs. 3 jaar getrouwd. Ik wist het niet. Zoveel mensen doen er even over. Nou, heb je toch nog geluk gehad, hè?